Volgens mij is liep. Ja, dan ben je sneller wind. Ja, een beetje harder al, ja. Ik ben medewerker bij IFKE, ik ben opbouwwerker in de gemeente Dantemerdeel. En een van de dingen daarin is dat ik bewennersinitiatieven ondersteun. Vooral en Thea, die nu in de sale ben, die wil graag een scootmobielroute opzetten. Maar die wist net precies hoe en wat. En nou ja, wat we er dan eventueel naar bij regelen. Dus daarvan ben ze attendeerd op IFKE. Is mijn netwerk wat groter, ze kennen wat meer mee, dus ze komen er lekker uit. En je zelf ook maar op scootmobiel? Ik had proberen te regelen, maar helaas in wie dat net lukt. Dus ik ben zelf hier zichtbaar in een heel hesje op een fiets. Als ik wat vertellen wil, ik zou het net vaak doen, maar dan denk ik, wauw, dit wil ik wel even kwijt. Dus even zien dat je net al je bij elkaar opvliegen, botsen enzovoort. Van de morgen gaan we beginnen weer te Damboord, dan gaan we via Broeksterwouden, dan gaan we via de Veenwoorden, we gaan via de Verloom en we gaan via Veenwoordsterwal. Maar we behouden toch, succes. Dit is dus de meest voorkomende die voorkomt, dit is de els. Dan denk je hem heel vaak van, je hebt met de ene drie en de andere de bruut. Maar het is best een leuke hobby voor je om eens wat meer met een scootmobiel bij zijn been langs te gaan. En te zien wat voor soort been hebben we hier in deze omgeving. Ik heb net zoals ik ben altijd bien. Oh, dat zei je net zo vol. Ik ben altijd bij mij gelijk. Maar hoe vind je het? Ja, mooi waar. Ja, gezellig. Ik kan naar mij doen. Ik doe maar een beetje beleiden. En wat ruim ik up en scholen. Zeg ik doe nou wel wat. Ja, dat moet ik toch? Ja, dat mag ik. En we gaan naar de dokers te jaren. Dat is maar jongen voort. En zo. Nee, het haast nog druk ik nog. Ja, zeker al je drukte. Ja. Deze plant die zit goed aan de sletskanten. Die had een geribbelde stengel. Deze plant die heet kalmoes. De wortel van deze plant, die hebben we hier, daar maakt je de Berenburg van. Nou, en Anneke die schenkt nu eventjes in en dan komen al hier eventjes een kalmoesje priolen. Ik wil het graag. Ik zei omdat ik ga zelf een beperking. Ik ben 2 jaar ziek geworden. 2 jaar ziek geworden. Ik zei, jongens, dit is prachtig mooi, jongen. Ik zei, dit is trek wat. En dat had ik eigenlijk met die jongens alleen. En van Jesse, nou, ik ben eigenlijk al een jaar hier maar beter met dit spul. Ja? Ja, dat is weer geweldig. En nou is er 4? Nou is er 4. Ik kijk nooit dat er zoveel mensen komen zo niet. Ik vind het prachtig. Je mocht altijd graag motorrijden en fietsen. Nou ja, fietsen lukte bij Frans net zo goed meer. Scootmobiel wel. En toen zijn we van nou, we willen graag toch wel wat doen. En daar zit je aan de kalmoes? Ja, daar zit ik aan de kalmoes. Ja. Nou, we hebben het zaken, ja, gelukkig. En als we weer rondkomen, dan roeken we de hele sleet, dat roept naar magie. Het gaat niet staren, maar dat is het. Nee, je bent wel van de snelheid. Ja, een beetje amuseren. Ja. Nou ja, je moet je aanpassen aan de situatie. Ja, maar het is wel mooi. Ah ja, we hebben er even uit. Mijn man had een hersenbloeding gehad. Ja. 7 jaar, dus het is al je oorzaak beperkt. Dus en dat vind ik het mooi. Nou, dan ben ik maar even mee op school. Gezellig. Gezellig, ja, we hebben er even uit. En 17 we doen Grietje Visser in de school. Maar Grietje heeft 17 dagen. Oh ja. Dat viel 100 te vallen hoor. Vooruit, Jonah. Ja. Normaal, als ik wat brommer heb, dan zijn we wel op our Alzheimer's en weet ik het wat. Dat is net zo heel hut, maar ik ben al wat 30 kilometer harder dan dit.
Nou, zit je al lang in de scootmobiel? Nee, normaal zit ik er helemaal niet in, maar ik ga een ongeluk jongen met de haken steken. En nog in even zijn ding opschadelen. Dus, nou, ik denk dat ik mooi aan mij reden is. Ja, dat is zodoende. Over een maand of 2 rijden er weer uit ben. Oh ja, oké. Dus, Dan kan hij weer aan de kant. Dan gaat er ook aan de kant, dan gaat er weer voort. Ja. En dan zien we dan hoe 30 keer wel weg.